Richard Luttink. U kunt mij alles vertellen over deze nieuwe veegmachine. Nou, hoofdzakelijk, het is een nieuwe machine. Ja, meer geautomatiseerde machine nu, dus... Ik heb gehoord dat hij volautomatisch is zelfs. Ja, nou, volautomatisch, je hebt nog wel knoppen voor het water, zeg maar, om dat te regelen. Maar het is een kwestie van... je stelt de PTO in. Wat stel je in? De PTO. Dat is de hoofdzakelijke... wat bij de motor aanhangt, zeg maar. Dat is weer een, daar stel je hem mee in. En dan kun je hem ook mee opvoeren, dat hij dan aangaat. Dus, verschillende snelheden? Kan ook, kan geregeld worden. Maar in principe staat het ingeprogrammeerd. U wou graag iets vertellen over de containers die lekker gevuld zijn. Ja, nou, lekker gevuld zijn. Er staan ontzettend veel altijd naast de containers. U vertelt ook dat het nog goed gaat en dat er één zak staat. Ja. Zodra er één vuilniszak buiten de container staat, denkt iedereen, oh, die container is kapot, ik zet het schoot lekker na. Terwijl dat hartstikke makkelijk allemaal in kan. Maar ja, dat is het gemak. Laat maar staan. Het wordt al opgeruimd. Wat wel opgeruimd. Wat vindt u dat de gemeente eraan moet doen of kan doen? Ten eerste meer van die milieueilanden. En misschien toch weer preventief op boete, ik weet het niet. Want je bent zelf verantwoordelijk voor je eigen rotzooi en niet een ander. Niet denken van, oh, de gemeente doet dat wel. Dat is onzin. Hoe vindt u vandaag? Ten eerste fantastisch weer, maar ook fantastische inzet van mensen die in hun mooie, vrije tijd langs de straat gaan en kijken wat voor rommel er allemaal ligt. En het mooie is dat dat hier dan ook even allemaal terechtkomt. En er ligt een grote stapel met afval. En het is toch wel bijzonder hoeveel er toch nog gevonden wordt. Aan de andere kant, in mijn ronde die ik heb gelopen, vond ik het meevallen. Klinkt raar. Maar als je te veel achter je bureautje zit en te veel de vragen voorbij ziet komen, dan denk je wel eens dat het probleem een stuk groter is dan dat is. Ik heb wel gehoord in andere wijken van de stad was het afval stukken vele malen groter dan dat ik heb meegemaakt hier in het centrum. Dus, Onder andere het vuil op de Windmolenbroek? Ja, Windmolenbroek, maar van de Schilvast heb ik met name gehoord dat daar echt enorme hoeveelheden blikjes bier en dat soort zaken, volle flessen met drank nog gevonden werden. Waar ik mij het meest over verbaasd heb is dat ik zakjes met hondenpoep, gevuld met hondenpoep, uit de bosjes haal. Ik denk, ja, als je dan het moeilijkste al hebt gedaan, namelijk die drol van die hond oppakken van de straat en een knoopje in het zakje leggen. Ja, wat is dan de moeite nog om hem thuis in de afvalbak te gooien of even in de afvalbak die je onderweg misschien tegenkomt. Als dat een probleem mocht zijn, dat er vooral te weinig afvalbakken staan om je hondenpoepzakje in kwijt te raken. Nou, dan moeten we daar misschien een keer over in gesprek gaan met elkaar. Maar dan hoor ik het wel graag van mensen wat het grote probleem is. Want die vond ik echt verbazingwekkend. Gisteren was het een hele mooie dag met 300 leerlingen van het voortgezet onderwijs en van het basisonderwijs. Dat we de wijken schoon hebben gemaakt. Dat was heel erg leuk om te doen. Ook heel bijzonder dat kinderen net iets anders kijken dan volwassenen. Het ook een beetje nog als een spielerij zien, maar volgens mij is dat wel de manier. Stap voor stap nu bewustwording groter maken dat afval heel lang blijft liggen. Het spul wat je van je afgooit, plastic, maar zelfs een bananenschil, dat ligt er na een half jaar ligt dat er nog en plastic zelfs na 20 jaar nog. Dat moet je niet willen, dan wordt het een zootje. Het moet uiteindelijk toch opgeruimd worden. En vandaag hebben we dat met vooral heel veel volwassenen gedaan. Daar komt toch wel ontsteltenis daarboven. Want dit zijn allemaal mensen die het zelf niet zouden doen. En toch zijn er mensen die het wel van zich afgooien. Ik ben dan zo verschrikkelijk benieuwd naar waarom doet iemand dit? Want het ruimt zich niet vanzelf op. En in mijn opvoeding vroeger was, ik moest mijn eigen kamer opruimen. Mijn moeder zei van, dat gebeurt niet vanzelf, jongeman. En ik denk dat elk kind zo is opgegroeid. Nou, zo is het ook met de openbare ruimte. De ruimte die van ons allemaal is. We kunnen er allemaal over klagen. Over hondenpoep en over andere zaken. Maar we moeten het met elkaar, moeten we het leefbaar houden.